professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat wist er nou weer uit? Professor Snoot zit op zijn oude bakfiets. Hij trapert en trapert. Op een bakfiets leidt van alles. Een grote ijzeren tonne, een autostuur, een doos met speakers, een planken, een stikkende wasmachine. Alles. Alles kan de professor wel broeken voor zijn uitvindings. Ineen houdt er op van traapje. Wat zit er daar in de tuin van de bibliotheek? Een boek. Ik zag een heel groot boek. En wat maakt dat hier in de tuin? De professor rent de tuin in naar het reuzenboek. Het boek is volle heger als de professor. De professor vielt aan het boek. Nuver. Heel nuver. Dit boek kan net hiepen. Dit boek had geen bladzijden. Dit is dus geen echt boek. Maar waarom staat het hier dan? Oh. De professor zet de bril op het puntje van de knieënsnoer. Nou zit het pas goed. Er staat wat op het reuzenboek. De professor leest... Kom op het boekenfeest. Joen om 8 uur in de bibliotheek. Maatje van Jim zelfs een boek. Boekenfeest? Oh, ik ben gek op feestjes. Daar moet ik in. De professor trapert zijn hut als er kind naar de bisteboord. Hij draaft naar Romke de man. Romke zijn kamertje zit vol met boeken. Boeken over bisten, heksen, vleermachines, planten. Romke is haast zelfs een boek. Hij leest correct een boek over een dinosaurus. Romke, lees dat boek dan. Ik moet maar niet praten over het boekenfeest. Daar moeten wij heen, Romke. Doe kist vol als een dinosaurusboek. En ik, wat zal ik? Boekenfeest, boekenfeest? Ja. Ook een boekenfeest. En waarom moet ik een dinosaurusboek wijzen? Dat wil ik heel net. Nou, Joen is het boekenfeest om 8 uur in de bibliotheek. Dat stiert op een reuzenboek in het tuin van de bibliotheek. Ik kan het zelfs lezen, Romke. En dan past die verklaaien als boek. Dat stiert erop. Ja. Ik wel, professor. Maar ik wil heel net naar een feest. Ik wil lekker lezen in mijn boek. Het is kreksa spannend. Romke steekt de snuit weer in het boek. Maar de professor loekt hem uit de stoel. Romke met mij naar het uitvinderskamertje van de professor. Romke met mij naar het boekenfeest. Want Romke weet alles van boeken. Nou, doe dan maar. Ik geef wel mij. Oh, mooi. Maar ik weet niet van klaaien, professor. Ik lees alleen maar boeken. Ja. En ik kan zelfs nog niet een boek west. Ik weet net hoe dat mat. Dat weet ik wel, Romke. Ja, ik ben om een stukje uitvinder van heel Friesland. Wat zeg ik? Van de hele wereld. Van het heelal. Ik vind wel even wat voor u uit. Welk boek was toen wijzen, Romke? Een megaboek of een boek over krokodillen? Of over piraten? Of een boek over slangen soms? Hey, jakkes, nee, geen slangen. Nee. Ik verklaar mij als, eens even zien, als bloemenboek. Oh. Ja, dat vind ik een fleurenboek van het boekenfeest. Ja, een bloemenboek. Ja. Nou ja, dat kan ik wel uitvinden voor mij. Nou, dan wil ik een bloemenboek wijzen. Dat is heel apart. Ja. Wij gaan verklaard als een bloemenboek en als een bloemenboek. Ja, dat vind ik goed. Ja. Onhetwerk, Romke. Ja. Du mag me helpen. Ja. De professor helpt een peer grote dozen uit de uitvinderskast. Hij zet ze op een kop en snijdt in elk doosje een gat. Eén voor de holle van Romke en één voor de holle van de professor. Voor het bloemenboek moet er zelfs mooie kleurtjes hebben. En voor het biermenboek een protte bruin en groen. Romke vindt de peraaltjes kleurpapier. Ik knip de bloem en de bjembel. Oh, dat wordt mooi, professor. Ja. Ik krijg super zin aan het feest. Mijn pootjes doosje al, zeg maar. Ja.
Romke hipt een paar keer om de tafel heen. Maar dan moet er weer aan het werk. De boeken binnen nog lang net klaar. Romke knipt en plakt de bloemen en de biem. De professor verft letters op de boeken. Op het boek van Romke staat... Bloemenboek. En op het boek van de professor... De BM. Zo. Hij zet ook de namen op de boeken. Romke de Mol en professor Snow. Krijgt een echt boek. Is even passen, professor. Ja, als je dat kind nou nog, hè? Dat valt net daar. Nee, maar de master honderd er nog het gat stekken, Romke. Oh, ja. Ja, ik help die wel. Ja, Zo. ja. De professor loekt onder holle van de mol. Ja. Het wil net zijn best. Zou Romke wel in dat boek passen? Moet maar wezen. Nou, wat zou dat? Dan binnen wij gewoon een dichtboek. Mis, Romke, heel de mis. Boeken maar te iepen, want er was gisteren niet die les of plaat.